Ik ben dus jullie body mass index. Die van jullie allemaal. Ik heb het publiek niet nodig. Ik ben de volle zaal. Goedenavond. Ik wist eigenlijk niet welk gedicht ik... Zou jij een briefje willen pakken? En even voorlezen wat erop staat. Mijn nummer is 06. Nee, je hoeft je nummer niet gelijk te... Ik vroeg gewoon of je een briefje wilde pakken en dan voorlezen wat erop staat. Nummers noemen straks wel, dat maakt niet uit. Zeemansdrank. Zeemansdrank. Kom hier en laat ons drinken op de woeste averij. Laat ons proosten op de vrienden, dan zijn zij er nog steeds bij. Kom hier en vul de kelken op de hoeren van de wal. Want een ieder spoot bij hen zo vaak nog gal. Kom hier drinken op de moeders die ons steeds weer lieten gaan. Als zij wuifden op de kade, zagen wij bij hen een traan. Kom hier, de kroeg zal nog niet sluiten als wij drinken op elkaar. Al lachend om de wereld buiten, hunkerend naar weer een nieuwe reis. Met weer een nieuw gevaar. En het volgende briefje, zou jij die weer pakken? En dan niet gelijk beginnen met je nummer. Kinderdood. Kinderdood. Ik zit hier in mijn kamer en vraag mij zelf af wie of wat de dood is. Wat maakt alles af? De dood, dat is mijn oma. De dood, dat is mijn hond. De dood, dat is mijn goudvis die mijn kat zo lekker vond. Grote mensen blijven praten, maar niemand weet wanneer. Iemand gaat verlaten en die zien we dan nooit meer. De vader van mijn vriendje, die is laatst heen gegaan. Ik weet niet wat het betekent, maar bij hem zag ik een traan. Wie kan mij vertellen wat de dood allemaal mag zijn? Want om het te begrijpen, ben ik zeker weer te klein. En niet alleen het eerste. Zou je deze door willen geven aan mensen achter je? Dat kunnen die ook maar even pakken. Dan, Ja, Slam gaat namelijk om publieksparticipatie. En dat... Walhalla. Walhalla. In het Walhalla der Verstoren zitten mannen op een kruk. Aan een tafel zwijgen vrouwen over hun geluk. In de hoek daar zit een kerel die de krant niet heeft gehaald. Omdat hij in een zelfdoding voor de tiende keer heeft gefaald. In de hal wordt er gepokerd. Levenslang is daar de inzet van het spel. De papegaai die praat de boel al uren aan elkaar. De glazen voor de nieuwelingen staan al uren klaar. In het Walhalla der Verstoren voel ik mij al jaren thuis. Al weten ieder dat je daar niet uitkomt zonder kruis. Er wordt veel te veel gedronken, iedereen is in de war. Maar de grootste gek staat daar nog steeds achter de bar. Hij zet een streep op een blad, maar om een uur of tien is hij zelf al er zat. Ach, het Walhalla der Verstoren is een plek in Rotterdam, waar ik als dichter, dichter bij de waarheid kwam. Ja, volgende briefje. Proost. Ik had de woorden al geschreven over havens en mislukt zeemansleed. Aan wal gekomen nam ik een besluit dat ik nooit meer gelukkig wilde zijn. Liefde zou ik voortaan aan de zee geven, zodat het steeds bleef golven. Beter golven dan stilstaan in woeste razernij. Mijn uiterij aan boord kan mij niet deren. Drinkende vrienden en valse woorden klinken door in golvende akkoorden. Niemand zou mij weten te raken. Geschrevene blijkt nu niet meer waar. Nu ik jou in mijn zoveelste haven, na mijn zoveelste reis en drankgelag, na mij zag drijven en aanspoelen. In de schoonste zee met ruige golven wil ik alleen maar varen met jou. Dus ik vraag je, vaar mee met mij, met deze scheepsmatroos die ieder podium als nieuwe haven ziet, het publiek, de haaien. Veilig zullen we aan ons als we samen zijn. Wij zullen stormen trotseren. Beiden sterk genoeg. Reddingsboeien van elkaar. En wind zal liggen gaan. Ik heb nog tijd voor één. Maar dat moet er wel een korte zijn. Dus ik hoop dat je nu een brief vertrekt met kortjes. Leugens. Leugens, oké. Okay. Moet snel. Er is geen tijd voor leugens, geen tijd meer voor bedrog. Als we nu nog niet geloven, wat geloven wij dan nog? Durven wij elkaar nog aan te kijken? Straks begint er weer zo'n stille nacht. Moeten wij nog langer vergelijken, terwijl buiten heel de wereld op ons wacht? Jij hoeft niets te verzinnen. Ik hou me niet meer groot. De revolutie kan beginnen, onze liefde die is dood. Is ze weggegaan of weggenomen? Hoe dan ook, het is al veel te laat om terug te gaan naar al die mooie dromen die wij eens lang geleden hebben gemaakt. Ik ga nu naar noorden zonnen en doe ik vliegend vlug. Dan drink ik mij stom dronken, wij zien elkaar nooit meer terug. Zonder een verwijt of te bedanken. En als u wilt weten hoe die verder gaat, komt u naar mij in de volgende ronde.
Dank u wel. Hey.